April met Paul de Leeuw. Hallo. Mama is hier. En ze komt iets later thuis. Nee, zeg maar tegen je tante dat ze naar een paardenclub gaan. Dat legt tante wel uit wat het is. Maar je hebt er geen last van. Ik ga je een dikke kus geven, April. Mwah. Wat zeg je? Ze gaat huilen. Nee, niet huilen. April, het is een grapje. Hallo? Nee, ik doe niet kus. Claudia. Claudia, Paul en de Leeuw, je zit met je zus. Nee. Nee, het was omdat zij zei, zus zei van dat ik een zoen moest geven in April. Ja, kan ik niet helpen dat ze gaat huilen. Sorry. Het is echt zo, ik ben Paul de Leeuw. Hallo, papa's! Nou, dat beste wel uit, ik heb hier geen zin in. Nee, ik zie jou een kuttijd. Dag. Sorry, Christy, ga.